is dit de Maritieme Academie? Ja. Nou. Is Sinterklaas ook mee? Sinterklaas is ook mee, die zit op de andere kant. Een soort squallen stuurden de band naar huis, maar net op de Maritieme Academie in Haas. Daar jouwen ze net op een beetje storm. Ik lach wel. In het licht van de joerduistere discussie over Zwarte Piet valt dit stel vol op. Multicultureel, dat vind ik het, vind ik wel mooi. Zodat het ook andersom kan, weet je wel. Het is, dat is een ander inzicht krijgen dan, dat is wel mooi. Nou, het is begonnen als een grap, een periolien. Maar wij vinden het ook wel wichtig dat leerlingen leren om met een internationale bemanning om te gaan. En dan jert een zwarte Sinterklaas en een witte Piet. Dat jouwt even aan hoe relatief alles is. Als het aanstaan op een skip bent. Maar het zien verschillende nationaliteiten, dan mag er ook maar werkje en dat mag ik leren. Sint gaat ik naar de inborgeringsklasse. Dat meisje uit het boeteland Nederlandse les krijgen. Heb ik kinderen? Heel veel kinderen. Ik heb zoveel kinderen vanavond, word ik behoorlijk druk. Allemaal gezellig erbij. Maken één grote foto. Ik vind het hartstikke leuk. Het is geweldig te gewoon zo doen. En ook de gezichten zien op de mensen dat die gaat lachen. En dat die gewoon met de gedachten dat Sinterklaas moet gevierd werden. Maakt niks uit hoe het uitziet.